Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra heeft vandaag foto's van het nieuwe prikcentrum in de SDK. Op die manier kan er meer en sneller gevaccineerd worden op Curaçao. Volgens de meest recente cijfers zijn er op Curaçao bijna 40.000 mensen die al een registratie hebben. Er zijn meer dan 23.000 mensen daadwerkelijk gevaccineerd. En meer dan 8.000 mensen hebben daadwerkelijk al hun tweede vaccinatie gehad. De regering wil haast maken met het vaccinatietraject. Dat de regering haast wil maken met het vaccinatietraject is begrijpelijk, want het sterftecijfer van coronapatiënten stijgt snel op Curaçao. In totaal zijn op het eiland sinds maart vorig jaar 56 mensen overleden die waren besmet met corona. Maar daarvan gaat het in de afgelopen week al om 21 sterfgevallen en in de afgelopen 24 uur om 4 personen. Dat blijkt uit cijfers die de overheid gisteravond bekend maakte. Er kwamen 119 nieuwe besmettingen bij, 769 mensen werden getest. In totaal 54 personen herstelden. Het aantal mensen dat in het ziekenhuis ligt bedraagt 131. 41 daarvan liggen op de intensive care. In totaal waren er gisteravond op Curaçao 4.550 actieve besmettingen geregistreerd. Ora boca de trem, automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem roupa e fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. In Nederland is er in de medische sector veel interesse om te helpen op Curaçao. Honderden mensen hebben zich al aangeboden om mee te helpen met de coronazorg en vaccinaties op het eiland. Via het initiatief Extra Handen voor de Zorg is nu een team samengesteld van 40 mensen, onder wie artsen, verpleegkundigen en ondersteunend personeel. Zij vertrekken naar verwachting vrijdag vanaf Schiphol naar Curaçao. Afgelopen zondag alleen al waren er al 350 aanmeldingen binnen, zo meldt het samenwerkingsverband. En afgelopen weekend vertrokken er al 20 artsen en verpleegkundigen vanuit Nederland om hun collega's op Curaçao te ondersteunen. De zaak tegen verschillende politieagenten die worden verdacht van inbraak en diefstal is voorlopig uitgesteld. Gisteren is de zaak uitgesteld vanwege coronabesmettingen en er is geen nieuwe datum vastgelegd. Dat meldde de Extra. Het gaat om een vermeende inbraak die in september of oktober 2020 op de Daimarieweg zou zijn gepleegd. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Informateurs Rutzel Marta en Chester Peterson hebben gisteren hun eindverslag bij de gouverneur ingediend. De twee kregen van de gouverneur op 24 maart de opdracht om na te gaan of er voldoende basis is voor een nieuw kabinet dat op een meerderheid in de nieuwe staten kan rekenen. De twee informateurs zijn voorgedragen door de MFK en de PNP. Die hebben samen 13 zetels in het nieuwe parlement dat op 11 mei aantreedt. De coalitie wil dan ook zitten. De kans is groot dat gouverneur Lucille George Wout, Rutzel Marta en Chester Peterson ook zal benoemen tot formateur. De Staten van Curaçao behandelden gisteren de VVU, dat is de vervroegde uittreding voor ambtenaren.
Doel van die regeling is om te zorgen dat het ambtenarenkorps verkleind wordt op Curaçao. Volgens Eugène Kleopa van de Man is het een goede regeling, maar moet wel worden voorkomen dat niet de situatie ontstaat dat ambtenaren nu naar huis gaan en later als consultant weer worden ingehuurd. Op die manier zouden we tegen onze eigen principes aan het werken zijn, aldus Kleopa. De Arubaanse oppositiepartij AVP van oud-premier Mike Eman heeft Nederland gevraagd om meer vaccins. Alleen een massale vaccinatie kan een uitweg bieden uit de crisis, zo stelt Eman. Volgens hem wordt door een snellere vaccinatie het proces van economisch herstel versneld. Daardoor zal de economie en de openbare financiën van Aruba minder afhankelijk zijn van de liquiditeitssteun vanuit Den Haag, zo schrijft hij in zijn brief. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.